Ja, altijd. Ja, geen jak hè. Zo'n programma jongens. Ja, dank je. Kijk er altijd met veel plezier naar. Oh, als er klachten zien willen we het ook geen huren hè. Prachtig, complimenten. Ja, dank je. Hoi. Nou, dat kregen we dan cadeau. Het is ook een beetje de cadeaumaand hè, december. Waar we je eigenlijk verstopten, dat was dat vandaag. Maar ja, dat zei ze meestal als ze immers een uitleg gegeven is. Ja. Hè. Vandaag. Veerheng. Veerheng. Nou, ik ben dus benieuwd wat, of er überhaupt iemand toe is die ons het verhaal kan vertellen. Ping. Ja, heel keurig van de meneer dat hij even belt. Niet dat hij onze match ondersteboven riet. De familie De Waal. De bed leeg. Ja, en volgens mij huur ik ook enige stommel. Ja! Dag mevrouw. Dag meneer. Schrikt u niet, Nee, doe ik niet. want wij zijn het maar. Oh, Goed volk. Ik denk, nou dat betwijfelde ik. Maar nu denk ik, ja. Mevrouw, ik bezweer u op mijn blauwe ogen. En, Dat wat wilt u? Nou, mevrouw De Waal is het, hè? Ja. Ja, had ik dat goed gelezen bij de bel. Kent u het? Lezen kan je. Ja, zover ben ik nog net Ja. gekomen. Wij waren enorm benieuwd naar het, hoe zou ik het zeggen, het schild op de Oh, gevel. mooi, hè? Vandaar, Vandaar. ik vind het prachtig, Ja. maar ik vind het ook enorm mysterieus. Dat zijn wij ook. Ah, u heeft een leuk gevoel voor humor, mevrouw. Dat zegt men, vooruit. Maar wij zijn hier komen wonen en ik weet niet hoe lang, 40 jaar geleden of zo. Ja, En toen, we waren een keer in Zutphen en zagen we al die ja het heeft een naam, die dingen die in de muur zitten hier. ja, ik kan er ook even niet op komen. Ja. Ja. Leo! Nou. Kom jij even helpen? En dat vonden wij leuk. Ja. En toen zei de man, dat wil ik ook. En toen is hij gaan informeren. Er is een meneer hier geweest. En die heeft een ontwerp gemaakt naar aanleiding van, waarom bent u hier? Hè, want wij komen niet van hier. U meent het. Dat dacht ik al te horen. Maar van waar dan? Ja, Hè? ja. En nou, we zijn een samengesteld gezin. De een kwam hier vandaan, de ander kwam daar vandaan. Ja. En toen zijn we hier terechtgekomen. Vandaar Samengesteld uit. we hadden allebei eerst een ander gezin, of een compleet gezin. Hier is die. En dat is het. Zijn vrouw is overleden, mijn man is overleden en zodoende. Oh, En we zitten hier, we waren met z'n, hoeveel kinderen? 5. 5. Bij vijf. elkaar, bij een Dag meneer, samengesteld gezin. trouwens. Ja. Maar vandaar, vanwaar. Oh, wat mooi. Grappig hè? Ja, Maar daar hebben we ook wat hulp van gehad. Hoe heet die? Meneer Willems, hier uit het dorp. ja. Ja. Maar die leeft al lang niet meer. Maar Die heeft ontdekt dat het in 1814 voor het eerst is gebouwd. Dit huis. Ja. Althans, de Maar er is in de oorlog blijkbaar veel kapot gegaan. Ja, En er zijn muren weer omheen gezet. Er zijn nog wel een paar oude muren, zeker binnen, ja. van leem. Maar ja, wij vonden het zelf ook wel leuk, want Willems vertelde dat hier ooit een weg gelopen heeft, Romeinse weg. ja, En daar zou een wegwijzer hebben een gestaan. wegwijzer hier Ja. hebben gestaan. En die wees van de ene kant naar de andere kant. Dat doen wegwijzers. Hè? Vandaar. En dat doen Ja. wegwijzers. Ja, vandaar. Oh, wat leuk. Ja. Ja. Ja, het is wel grappig. En Het is heel grappig. als die bomen hier niet gestaan hadden, waren we hier nooit gekomen. Ja, dat is mooi. Bomen voor je huis.
Ja, dat en vindt volgens iedereen. mij staan ze er ook al een Ja, tijdje. Ja. maar niet uit 1814. Nee. Later, Later. ja. Hey, en de... wiens idee was het om die De ontwerper van hoe noemen we die steen die in de muur zit? Die gevelsteen. Ja, juist. Een gevelsteen. Een gevelsteen. Ja. Ja. Wij waren allebei, we kennen elkaar pas net, hè? Dus we waren allebei aan het zoeken naar het juiste woord. Ja. Ja. En een gevelsteen, inderdaad. En die ontwerper kwam die Zutphen. uit Zutphen. Het is ook een bijzonder verhaal weer. Een van de kinderen woont in Zutphen. En toen we daar op bezoek waren, zagen we overal oude gevelstenen. Ik dacht, ja, oud. Zutphen is natuurlijk heel oud, middeleeuws. Ja, En op een bepaald moment kwamen we langs een klein raampje en daar stond op: Hans het mannetje hakt gevelstenen. Ja. Hans het mannetje. Hans het mannetje. Ja. En Ja, toen dat is bleken de er achternaam, hè. ook nieuwe gevelstenen in Zutphen te zijn. En toen zijn we naar die man gaan zoeken op internet. Hans het mannetje. Hans het mannetje. En toen bleek dat hij inderdaad wel bereid was om eens een keer te komen kijken hier. Omdat wij iets wilden, hè. Wij niet wilden zomaar. wel zoiets hebben. En toen zei hij, ja, maar dan moet ik eerst bij jullie gaan kijken. Ja, maar ik wil ook weten wat het kost. Nou, zei hij, daar komen we dan later nog wel op. Ja, Maar u bent er dus uitgekomen met Hans wij het zijn mannetje. met Hans het mannetje uitgekomen. En die heeft toen het verhaal verteld van gevelstenen over de hele wereld. Hoe dat gaat. Heel interessant. En die wou ook weten hoe wij hier toe kwamen en waarom. En toen vertelden we het verhaal van Willems. Henk Willems, ik weet niet of u die kent. Ja. Nee, want wij Nee, zijn dat niet zo kan goed niet. ingevoerd in Meijel, denk ik, als u. Maar was dat bijvoorbeeld een schoolmeester of zo? Ook Ja, geweest. geweest. Ja. Die weten vaak heel veel namelijk Ja, over... en hij was erg geïnteresseerd in oude dingen, hè. Ja, en er is hier een Heemkundevereniging. heemkundevereniging en daar was hij ook lid van. En een van de leiders eigenlijk, Denk het wel. ik ja. denk het wel. En die hebben we toen gevraagd, hoe zit dat eigenlijk? En toen Ja. kwam die met de oudste kaart van Meijel, die staat trouwens nog steeds op internet. Van iets van 1200. Ja, En daar zie je ook een schietboom hier staan. Dat was Donk is een apart gedeelte geweest altijd van Meijel. dit is Donk. Dit is Donk, Ja. een aparte gemeenschap. En ja, deze weg heet ook Donk en loopt een beetje vreemd, want hij gaat hier dadelijk links de hoek om Ja. en heet nog steeds Donk. Ja, Huh? maar Ja. ja. Maar had u het nou over een schietboom? Ja, een schietboom van Ja, van de schutterij. de schutterij. Maar Maar ook een wegwijzer. En een wegwijzer, beide Want dat- hebben hier ja. staan, vlak voor de deur. En die schijnen op die oude kaart ook te staan. Maar omdat wij ons verhaal daar vertelden, heeft hij gedacht, zo ga ik het doen. Die handen, die wijzen, van hier naar daar, vandaar. vandaar, Vandaar. vandaar. De dubbele betekenis van vandaar. Ja. Daarom zitten we hier, vandaar. Ja, waarom? Vandaar. Nou, ik zei net tegen de collega's en dus in feite ook tegen de mensen thuis. Vandaar volgt meestal pas nadat je een uitleg hebt gehad, hè, ergens over. Ja. Dus en met die gedachte ging ik hier Daar aanbellen. ben Zo van, ik ben er er. dus een keer maar- hoor. Ik had nooit durven hopen Ja. dat ik zo'n leuk verhaal cadeau zou krijgen. Want daar draait het hele programma om. Wat is dit voor een programma? L1. Ja. Ja, wij zijn van de Limburgse Omroep L1 en wij maken een programma dat heet Onderweg. En dat zijn altijd spontane ontmoetingen, gebaseerd op onze eigen nieuwsgierigheid. Op het kinderlijke af vaak. En dat levert ook hele leuke ontmoetingen op, met leuke verhalen. En Leuke mensen. hè? ja, oh kijk nou toch. Ja, nee maar. Daar was u net niet bij. Toen uw wederhelft de deur openmaakte. En toen zei ik van, wat heeft u een leuk gevoel voor humor. Dat heeft ze, hè? Ja, zeker. Ja. Maar volgens mij bent u ook niet vies van een grapje. grapje. Nee. De humor, Wij humor houdt je wij jong, hebben hè? het heel goed. Ja. Dat kan je wel zeggen. En al een hele tijd.
Zeer lang. Ja. Ja, ik weet, dat kan ik ook niet denk dat onthouden. wij ook al bijna, wat? 40 Meer dan jaar? 40 jaar. Ja. Ja. Zo gaan levens. Zo gaan levens. Of Ja. zo kan het, hè. Ja. Ja. En, hoe heeft u elkaar ontmoet? Oh, dat is een te groot verhaal. Wij woonden vroeger beide in Best. In dezelfde straat. Best bij Eindhoven? Ja. Ja. Goed, beter, best. Ja, ja zo noemen ze dat. Oost-West ook altijd. thuis best, hè? En nou, zo is het gegaan. Maar we hadden al... U zegt het is een heel groot verhaal, maar het is ja, zo nou verteld. Ja, Ja, maar ik woon rest- hier inmiddels in Waalre. de rest houden we voor onszelf. Dat is een ondeugend verhaal dan, Nee, weet je. nee. Nee. Er zijn nooit ontdekt. Een weduwe en een weduwnaar. Is dat, Ja. is dat een... Nee, ja, zoals u net vertelde, maar het mooie is dan toch dat als we het toch over oude wegen hebben en wegen en wegwijzers en dat wegen zich dan precies op het juiste moment eigenlijk dan weer kruisen, Ja, waardoor zo u gaat- nu al ja, ruim 40 jaar Er, samen gelukkig bent. er is Ja. geen toeval. Nee, hè? Nee, nee. Dat hebben wij in de ruim 1600 afleveringen van dit programma al heel vaak tegen elkaar Ik heb gezegd. dat nog nooit gezien. Maar ja, wij zijn geen Wij televisiekijkers. kijken bijna nooit. Televisie, nee. Nee. Is niet erg, maar ik ben bang dat u toch één keer moet gaan kijken. Ik ben ook bang. Naar uzelf. Hij heeft de schoenen van de jongen aan, zie je dat? Oh ja. Maar daar heb ik altijd een beetje moeite mee, want volgens mij droeg ik dit soort schoenen al toen meneer de Jonge nog in de coulissen Mijn man heeft verkeerde. een paar jeanskleurige schoenen, maar je doet ze eigenlijk nooit meer aan. Maar ik vind het leuk. Oh, wat voor maat heeft u? Als u ze toch nooit aan heeft. Het is te klein. Ja. Ik vond het enorm leuk. Ja, als het Om u geen te ontmoeten. corona was, dan konden jullie op de koffie, maar dat Ja. zit er niet in. Dan doen we dat misschien een volgende keer, Niet als er zo. geen corona meer Eén is. keer is genoeg hoor. Daar heb je de Ja, wet- ja, daar ja, heb je- ja. Daar komt de wethouder. Fantastisch. Ja. Ik zie jullie vanavond op alleen. Doei doei.